We zijn hier in de Houtwiel. Dat is een prachtig mooi natuurgebied dat leidt ten noorden van Veenwouden. Hier is nou een wandelpaadje waarmee mensen vanuit het dorp in de Houtwiel komen kennen. Ja, daar is het hele hier trouwens van alles te zien. In de meid die er de roerdompen, hompen. In de jest je wolken, spreeuwen hier nachts in het rijtvleen. En ja, er zijn altijd vogels en planten en paddenstoelen. Er is altijd wat te beleven. Het is zo dat in de tijd dat de centrale as online is dat ik aanpraat om de omjouwing met een plus efter te letten. Op meerdere plekken bij fietspaden of kuierpaden, derlijn, maar ik gewoon fauna tunnels. En dit is een van de natuurpaden die er ik bij heb. Het is prachtig mooi om hier een route te rennen van ongeveer zo'n 5 kilometer, heb ik begrepen. Dus dat is ontzettend mooi. Groep 8 van de Teun de Vries kwam uit Veenwouden iepen in het paad met de oorlanging van een zelfsplukken veldboeket. Want deputaire Klaas Vakkinga en wethouder Kees Wilstra. Het is echt een mooi jestboeketje worden. Hè? Mijn collega's zitten van een boeketje, meidje. Dit is het eerst wat hier, ken dat wel. Maar je moet even creatief zijn. Hè? Mooie schermbloemen, hè? Engelwortels erin, mooie meidoorn met besjes en wat rozenbartels. En ja, daar is ik altijd wel weer wat te vinden. Het natuurpaad is voor elke een toegankelijk die het van de natuur geniet je wel. Het is echt heel ontspannend. Je hebt een mooi gebied hier vlak bij het water. Op dit moment zijn er net zo volle vogels, maar het is echt een vogelgebied op dit zuid. En ook kun je dan nog wat jestblommen vinden, zeg maar. Dus als je echt even ontspannen wil, dan kun je vlak buiten Veenwouden een prachtige route rennen. En wat het meesten genieten van de natuur, dan hechten ze er waarde aan. En ja, daar begint het besef om het te beschermen. Hek mij.